Zie je net ontgien wezen. Spectaculair onderdeel van dat feest wie en is nog altijd het New Island Festival. Iemand concert trok oerl-directeur Joop Mulder daar. En net huis maar weer ik en die zocht Sietse Pruiksma op, want die speelt er ik op dat festival. Zijn voorstellingen Long kregen een hele goede recensie in de New York Times. Het is correct even oors. Je neemt net de boot van Haast naar Skilge, maar van Manhattan naar Governors Island. Het is sneeuwen 3 september. Deze eerste dagen rinnen de Amerikanen nog net echt warm voor een theaterfestival The Dutch Way. Maar het wie extreem en waar. Juster is het festival zelfs afblaast vanwege een hele storm. Nou komt alles correct zo'n beetje weer op gang. Zo'n locatietheaterfestival is volslijn nieuw voor de Amerikanen. Joop Mulder had hem dan ook de bleren op het tongen praat om het alweer voor elkaar te krijgen. Locatietheater is voor hun sowieso een begrip waar ze helemaal niks van snappen. Want dat heb ik wel gemerkt met de manier waarop ik hier alles neer moest zetten. En zoals een boulevard Broken Dreams functioneert, dat is voor hun ook heel erg nieuw, heel erg apart, heel erg anders. En ja, daar moeten ze aan wennen. Dus, maar dat maakt het ook weer, het is een uitdaging, het is heel spannend. We hebben deze winter echt veel reclame gemaakt. Ik heb lezingen gegeven op de universiteiten over het gebruik van de publieke ruimtes. Ik heb heel veel theaters benaderd om hun te gebruiken als co-presenters, zoals het dan hier heet. Dat ik hun vaste klanten kon benaderen, zodat we zoveel mogelijk mensen benaderd hebben via e-mails, via andere zaken. En hopen eigenlijk dat mensen daardoor geprikkeld zijn en hier naartoe komen. De voorstelling Longen van Sietse Pruiksma en Herman Zielstra is de grote Frieske act in New York. En ze krijgen hier een dream van een decor bij cadeau. We kwamen erachter dat het hier zo groot is en wat ik dacht, zeg maar, dat heel goed, dat schurende van zijn stad en het verhaal wat ik vertelde wil met landskippen en hoe ik daarna zocht, dat werkt het heel goed, merkte me juist iemand try-out. En dan viel dat niet heel goed. Als je hier voor het eerst komt, dan ben je helemaal overdonderd. Dus zeiden we van dat liep het wel een beetje het knieeiland in de vluizen, alleen dan wat groter al die helmbezinnen. In de vallettenhuizen van hege marineofficieren binnen exposities te zien van Nederlandse en Amerikaanse kunstenaars. Hier op Colonels Row moet je ik Sietse weer. Daar hebben ze Sietse. Hoe is het? Oh ja, goed. Mooi. Maar daar? Goed. Nou, Ja. juster wie het net zo best natuurlijk. De juiste wie meer waar. Het hele festival is al blaast. En ja, windkracht en niet, het zon, achter zal ook. Een soort ruim. Wij binnen maar Manhattan heeft niet geweest. Het weer goed. Wel lekker eten. Ja. Ja, maar het is nog een primitief hier, hè? Nee, primitief is het verkeerde woord. Het is natuurlijk het is een festival. En dus als dan moest we sliepen gar in tentjes, we sliepen net in hotels. En dat is prima, dat is goed. Dat jij erbij. Ja. Het liep me dan heel om je eigen tentje te vinden. Helemaal dat je nachts misschien. Ik heb heel makkelijk. Ik heb de vierde van achteren. De vierde van achteren, ja. Echt vlak bij het toilet. Dus je bent verkeerd van 2 weken in. Ja. Gewoon een competentie. Prima, Dat hè? is toch wel heel bescheiden voor een wereldartiest. Ah joh, houd op. Het is onzin. Het is toch hartstikke leuk, man. Ooit ken je een festival ik helemaal net. Dus dit is een compleet hotel was dit levering mast. Dan ben je 2 ton vierder misschien on hotelkosten. Dat ken je natuurlijk nooit in zo'n festival. En wij zitten lekker in een hotel. Dat is heel fijn. Helemaal dat het een stuk waar is. Dus juist, dat liep me toch wel heftig. Ik had wel zoiets als je dan je bent een paar dagen en je moet presteren. Het is toch wel goed om in ieder geval goed sliepen te kunnen. Nienke Laverman is uitgenodigd door de provincie om te zongen op de Frisian Day. Die hebben correct een oor budget. Ja, Joop, het is vregen om voor dit weekend echt hij mooi ook nog wel optreden. En dat zit natuurlijk wat last van de Friese dag, dus dan hoop ik nog dat er wat New Yorkers komen te zien. Het is natuurlijk wel leuk om te zien wat zij ervan vinden. Sietse stiet Mylon op de zuidelijkste punt van het eiland. Dit is een van de mooiste plakjes hier zo. Dan heeft het zo sterk. Dan heeft de skyline Manhattan, gaat oer in de schermen, New Jersey. Komt dan de ferry langs van Staten Island naar Manhattan.
En daar is het vrijheidsbeeld. En dit is het... Hier zitten de meesten, 350 jong. De leerlingen van Petrides High School en de Simon Vestdik uit Haas staan van de stekken te wachten, wiels de delegatie van de provincie op eigen wijze de motor inhoudt. Ja, dit is echt oerrol, hè? Ja, absoluut. Als er iets oerrol is, is het nu. Ik kom niet meer over. Ja, Rijn. Rijn, ja. I don't know what it's about, so I think it'll be cool though. Oh, I don't know what to expect, but there's a guy with drums, and there's like gong sounds, like that sound. I've never been to a movie outside a lawn chair, so it should be a good time. Het is een wondere ervaring om te zien hoe Zwitsers compositie de Frieske gruidevogels pleetst in de skyline van Manhattan. Toen ik met mijn lawn bezig was, 2 lieden al, toen hiek ik de pijltjes van de Westhoek, van de pier van de Westhoek in het water, die hiek ik helemaal in mijn werkkamer. En toen kreeg ik een brief van de bank en die hier de bovenste kop van de brief wie de skyline van Manhattan. Die heb ik uitgeknipt en die heb ik onderplakt. En die heb ik op muziek zetten toen. En toen belde Joop Mulder dus mij van, hey, was toen ik naar New York? Toen dacht ik, goh, dat is wel heel leuk. Dat is heel toevallig. Wat we nou niet hebben op deze locatie is dat we een timelapse maken, een filmpje. Dat is een fototoestel, maakt het om de 20 seconden een foto. En als dat versneld uitdraait, dan komt er een film uit. En dat is een 20 seconden filmpje worden en die hebben we nou in de film geplaatst. En daar maak ik naar muziek bij. En correct op dat moment, midden in de voorstelling, stappen de squalklassen op. Tell me why you're leaving. We have to catch the ferry right now. Yeah, to go back. You couldn't stay any longer. No, we have to catch the ferry. But it was really cool. What you thought of the show? I thought it was really different, and I thought it was pretty cool that he was able to make all those like bird calls with his hands. That was neat. Nou, ik vond er niet zoveel aan. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, die loopt hier. Ik vond het een beetje saai, dat was een beetje eentonig. Sietse wie zo concentreerd, die had hem tijdens het speelje net steurt onder botte interruptie van de jongrijn. Maar goh, ja. Ik ben van tevreden. Ja, het is helemaal mooi, klopt. En op onreist in het begin met het publiek, de betieren hier zo. Maar uiteindelijk blijven goed komen. Dus ja. De tweede periode, deze alroende dagen, blikt het festival maai toch een goed stuk in de New York Times, gelukkig goed te rennen en speelt het Sietse Pruksma voor een groot en enthousiast publiek.